Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optreden van jong talent Steen. We gaan dichtster Sigrid King mee hier te gast. Paddy Days Off in verband met Appydam en Kenny Spears uit Schotland. Hoes. Kerst een fjouwenkant, zeg je. Een trijenhoeken erop. Maar daar ken ik net in ween. Let de skaaf voor goed lezen. Krolend vertjuster je de binnenkant. Kerst het misa rucht uit sissen. Doen ze er net omheen. Skruw zat buschauffeurs, riedende wijs, praten kennen. Djepte is enkel het verschil tussen het wol of net opzetten van een bril. Soms 6e maal. Dan sjoch ik rucht trot in fjouwe kanten hinnen. Dat hoes blaas ik sa om. Dat ken ik net in wenje. Maar dat hier ik al zijn. Nou kom ik oerein en geen op in een sprietaan en bouw me der een klinte, maken van tienen en lieren, jogen rieren bjentjes en een bijenkoers wil ik der aan. En al mijn dagen ren ik koers wie het bloedig hier. Ik weet dat ik vrede vind, want vrede dripke der goud uit de walen van de mond. En als het immerke rood, nacht is er in broeder, beetje van kwarpenglas vol. En je stilt het bjente van je groesje. Nou kom ik oerein en geen, want nooit een nacht of een dag, of ik jer het wetterklokje, on de zin van de wiel. En wat voor kant ik uitren, die van het pad of de wei. Ik ken zien rood nog jaren in het diepst van mijn ziel. Paddy's Day Off. En die ben je hier joert bij een bijzondere reden. Straks praten we er nog even over. Had als te krijgen met een speciale day die georganiseerd wordt voor Appydam. Skruwer, dichter, jawel. En een man die een heel soort eer verdient. En dat gebeurt ook op 24 oktober in de Koornbus in Frentje. Maar daar komen we dus straks op waarom. En je weet het, dit programma jouwt ook altijd roemte aan jong talent. Dit is er zijn je. Hij heet Sander Steeneker, oftewel Steen, live in Norwien.
daylight escapes me, hiding behind curtains of loneliness. I need a window, a vertebrae. Choking in darkness, nowhere to go but the emptiness. Somebody save me, set me free. I need a switch to the light bulb or some remote. I need a hand-on connection to what you told me the last time. Choking in darkness, I can't let go of this loneliness. Living in my head, not in my dream. Trying to find out, how did you find where my heart was? Hiding from the storm of life I seem to be living in. Oh, I can't let go. Oh, I can't change the path I've chosen to follow. I've chosen it wrong. I can't just go. Oh, I can't stay where I've been hiding in the shadows. I gotta get back to the road I've been living on. I need a switch to the light bulb or some remote. I need a hand-on connection to what you told me the last time. I can't let go. I can't let go, 'cause I need you to guide me. I seem to have lost my way again. I can't let go. I can't change the path I've chosen to follow. I've chosen it wrong. I can't just go. I can't stay where I've been hiding in the shadows. I gotta get back to the road I've been living on. I can't let go of my way. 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 Ja, wie jouw jong talent graag de koers. Ik zeker deze band. Het draait een beetje om Sander. Sander Steeneker komt van Sint-Niks. Straks praten we nog even de piep vol met hem. Onder de naam Steen probeert hij natuurlijk nou de hele wereld te veroveren. Daar hou ik wel van. Een beetje gitaar, goede muziek. Jonge mensen in ieder geval. Dus die binnen zeker welkom. Dat geldt ook voor de dame die bij mij op de bank zit. Maar die komt al volle langer gelukkig in Noorderwien als gast. Ze nog treedt ze op. Joert praten we even over de nieuwe clip. Een nieuw nummer wat ze uit had. Oranje weekend die is nog op een fantastisch festival hier in Neushoorn. Denise Rivera, welkom. Dankjewel. Hoe is het bij die? Ja, ik ben altijd heel blij om hier te zijn. Ik voel me helemaal thuis. En bedankt voor alle steun. En ik heb inderdaad iets heel nieuws te vertellen. Dus ik ben benieuwd. Al je drokte. Ja, het is wel druk. Ik was laatst op lied als jurylid. Was ook een fantastische ervaring. Dus ik ben nu bezig met de promotie van mijn nieuwe single. Ja, met die prachtige titel. Maar eens even nemen. Hoe spreekt ze het uit? Burbujas de amor. Dat is eigenlijk een vertaling van het Spaans liefdesbubbeltjes wat de visjes maken, zeg maar.
Dus het gaat om over een vis zijn in een kom. En dat je liefdesbubbeltjes blaast voor iemand... voor de liefde. Ja, het is wel heel romantisch. Je moet het eigenlijk gewoon luisteren. We gaan straks even wat voor de clipsje. En we gaan nog even hoe dat noemen praten. Maar eerst maar even naar de oranje. Naar de corona. Hij is weer een protte bedijn hoor, hè? Ja, ik kan niet stilzitten. Tijdens de coronatijd heb ik ook meegedaan aan een tv-programma. SBS 6 Hit the Road naast Gordon in een auto. Dat was echt heel gezellig. Heel Dat leuk. is wel een ervaring, hoor, net. Ja, ik zong een liedje van Shakira. En ik werd gevraagd om mee te doen bij de Tribute. Battle of the Bands. Dat is dit jaar... was te zien op tv. Als Gloria Estefan heb ik een aantal nummers gezongen. Bijna de finale gehaald. Was echt super spannend. En nu treed ik op. Soms als Gloria Estefan, soms als Denise Rivera. En ik blijf muziek maken en mensen blij maken. Want dat is mijn doel. Is gigantisch momenteel die tribute- en coverbands momenteel. Hè? Klopt. Dat mag toen van alles ik van merken, denk of net? Dat hele grote vraag ik naar is, of Ja, net? zeker. Ik heb laatst opgetreden bij het Zuidergrasconcert. Samen met de zanger van U2. Of de U2, de tribute. Charlie Luske was er ook. Hij zingt George Michael en... Robbie Williams en Noor Laila was er ook. Karim, zij zingt Tina Turner. Dus ja, het was echt zo gaaf om mee te doen met al die tributes. Ja, dat is helemaal in. ABBA natuurlijk. Ja, hoe komt dat zo populair? Zeg jij het maar. Ja, ik weet het ook net. Jij bent een muziekkenner. Nee. Ik denk dat mensen het leuk vinden om al die revivals live te zien, terug te zien. En net echt. Ja, Said, denk ik. Ja, en ik vind het hartstikke leuk. En het is natuurlijk voor de muziekwereld... die had best een tik hoorn in de coronaperiode. Heel belangrijk dat het live circuit weer een beetje tot leven komt. Ja. Maar die populariteit is enorm momenteel. Het is enorm. En moet je kijken wat met Elvis is gebeurd. Met Bauke. Met Queen. Ik zag ze laatst bij een mooi park. Live in the Park. Ja, klopt. Ja, de Pisten, dus, allemaal in Leeuwarden natuurlijk. Ja, maar dat zijn de leuke festivals. Dus er gebeurt heel veel. En er is echt een reuring over dat soort muziek. Mensen vinden het leuk om... Wat is het? Muziek van de 70, 80... Om terug te horen. Herkenbaar, en dan, hè? Ja, want die echte, die zijn niet te betalen, denk ik. En de muziek blijft gewoon eeuwig leuk. Wie het ontzettend leuk is om voor Gloria Estefan te kiezen? Ik bedoel, leidt dat van de Hoornik voor diezelf of net? Nou, ik denk ten eerste het haar. Nee. Dan ken ik Joe Cocker achterna, hè? Ja. Ja, jij kan Joe Cocker doen. Maar, of die, hoe heet die? Right Said Fred? I'm too sexy. Ja, die is for nog my keerder dan shirt. mij. Ja, dan mag ik echt scheren. Dat kan jij ook doen. Nee, maar ik weet niet. Gloria Estefan is natuurlijk wel... Ja, ik heb iets met haar. Ik zing jarenlang haar muziek. Ik kan dat Spaans, Engels. En ik heb met een fantastische band helemaal uit Friesland meegedaan. Allemaal jonge talent. Van de neushoorn geplukt allemaal. En ik heb iets met Gloria. En het was bijzonder om haar te vertegenwoordigen op tv. En ook een bericht van Gloria voor mij live te horen. Ja, dat was echt gewoon... Dan ben je klaar, hè? Het cirkeltje rond is. Ik begon te huilen. Het was zo heel emotioneel om dat mee te maken. Maar haar nummers blijven ook wel eeuwig leuk. En Conga was een van de grootste hits. Weet je dat Conga geschreven is in Nederland? Nee, dat wist ik niet. Ja, in Utrecht. Ze was daar aan het optreden. En ze was klaar met haar repertoire. En mensen begonnen te schreeuwen. Nog één. En ze hadden niks. Ze dachten, we gaan improviseren. Gewoon wat we in lekker Cuba doen, weet je. En ze begonnen te trommelen met de conga's en zo. En zo is Conga ontstaan. Wauw. In Utrecht. Zomaar. Mooi verhaal. Ja, mooi verhaal. Nog even door de single en de clip. Ik geef even een stukje van Shell. Wat ben je er nog te plan? Of had het drokken nog eigenlijk? Ja, ik ben bezig met de promotie. Ik heb een aantal radio-interviews inderdaad. En het idee is om het live te zingen. Heb ik een paar keer live gezongen. Dus dat is het idee om het zeg maar te delen. Het was een van de grootste hits van Juan Luis Guerra in de jaren 90. Ja, het is een hele grote hit, hè? Ja, gigantisch hit, wereldhit. Dus back weer in tribute naar Juan Luis Guerra. En ik wou het gewoon in een eigen hoesje doen. Ik heb producer Peter Krako gebeld. Een fantastische Friese muzikant, producer. En heeft alle muzikanten voor mij gezocht. Hubert Heringa is ook een held. Samen hebben we dit gemaakt. En met heel veel liefde. Dus ik hoop dat mensen dat voelen.
En bedankt voor het delen. Ja, nou net helemaal, want even naar de clip. Ja. Dan geef ik van wij wie dat, want het is een hele mooie, super professionele clip. Dankjewel. Het is opgenomen in Madrid, want ik wou gewoon lekker weer. Dus ik dacht voor de zekerheid. En ik was op bezoek bij mijn ouders. En dat is ook zo bijzonder. Ik heb mijn ouders gevraagd om mee te doen als figuranten. Dus die doen ook mee in de videoclip. Mijn beste vriendin, zij is flamenco-danseres. Zij doet ook mee. En mijn man, hij doet als gitarist. Dus het kon gewoon niet specialer zijn dan wat het geworden is, inderdaad. Ja. Het verhaal van Denise Rivera. Clip zit intussen op YouTube. Kist me gewoon zien. Zij gaat nog een product spelen als Denise Rivera. En misschien wel inderdaad als tribute. Dot en Natasha had een fantastische stem. Is een geweldige actrice. Artiest mag ik zeggen. Ik zou zeggen actrice. Had je wel eens wat acteerd trouwens of net? Natuurlijk. Oké, dan zeg ik het ook nog goed. Bij deze. Tof dat je er even wie is. Dankjewel. En wij gaan even naar die clipje in. Denise Rivera. Tengo un corazón mutilado de esperanza y de razón. Tengo un corazón que madruga donde quiera. Ay, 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 este corazón se desnuda de impaciencia ante tu voz. Pobre corazón que no atrapa su cordura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Oh, pasar la noche en vela, mojada en ti, un pez para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciar esta locura mojada en ti. There's a kid uptown tonight. He don't know wrong from right. All he knows is how to fight and bring his mama sorrow. There's a girl of just 16, looking like an alley queen, falling somewhere in between. Beg, steal or borrow, hungry for love. They need some affection. They're tired of rejection everywhere they go. Look around in any direction. There's a whole lot of people hungry for love. People long for lots of things, bank accounts and diamond rings, movie stars or fallen kings, someone to follow, moving in a sad parade from the cradle to the grave, ever longing to be saved and feeling so hollow, hungry for love. They need some attention. They're tired of rejection everywhere they go. Look around in any direction. There's a whole lot of people hungry for love. Everybody that I know, they got a place where they can't go, got a pain nobody knows. Something is missing
It's the same for you and me. The only guarantee, as far as I can see, the human condition is hungry for love. We need some attention. We're tired of rejection everywhere we go. Look around in any direction. There's a whole lot of people hungry for love. Look around in any direction. There's a whole lot of people hungry for love. Ja, mooi nummer. Van Kenny Spears is dit. Hij komt uit Scotland bij en hij is mij een bijzondere reden hier naar Nederland tak kwam. Het is al west, maar John Wright, ja, die kennen we al hier natuurlijk met zien John Wright Band. Die verstoord 2008. Dus dat is alweer een hele tijd verliezen. Maar hij wordt nog steeds eerd eigenlijk. Onder andere met een speciaal concert in de Balwerk in Snits. Dat wie hem al eigenlijk. Want hij is nog even on tour hier en nog even in Friesland. En gelukkig heb ik bij u in de studio, Mr. Spears. Welcome. Thank you very much. How you doing? I'm great to be back. Yeah. About John Wright, let's talk about that. Because what's your relationship with him? You know the guy from the beginning, isn't it? Yeah, John was actually a shepherd working on the farms in the hills in the Scottish borders, and he was a great singer, but he didn't really know a huge amount about the folk world. He was singing at special dinners and events, but we got together back in 1991, and from starting off playing in small clubs, we eventually got bigger, and it's actually our 30th year since we came here in 1994. Time flies, isn't it? Do you still miss him? Yeah, well, he died in 2008, unfortunately. So he's been a big loss to the folk music world, yeah. And a shock for you, think I personally. Yeah, absolutely. He was a very good friend, yeah. And a great musician. Yeah, I mean, his singing captivated everybody's hearts. I think he was very well loved. John Wright vertelt hij, begon eigenlijk op het platteland van Scotland als een shepherd. Dus ja, hij ging met beesten om en werken voor de boeren, zeg maar. Goed, en op een gegeven moment hij speelde wel wat op privé optredens en in restaurants. Maar op een gegeven moment hij misschien al eigenlijk de wereld ingaan met hun folkmuziek. Nou ja, nu ben we 30 jaar verder. 2008, helaas, John Wright is er niet meer. Hij speelt het nog steeds. Are you still touring and playing a lot? Yeah, after I left with John, I formed a band called Real Time. And we were here a few years ago. And we were touring ever since. But these days I'm a bit semi-retired. Yeah? You're having a good time on the Scottish countryside? Yeah, I'm still doing some gigs there. And I still come here into Germany and hopefully to Denmark next year. So. Okay. And what are the plans? Do you want to go into studios or with albums or things like that? Yeah, I think over the years we've made about 18 or 19 albums, but I've been not writing so many songs recently, so I've been a bit lazy. So I'll need to get to work and get some more out. Kenny Spears, Joert bij u te gast. Daar ben ik heel blij om. Hij doet nog een paar optredens en dan gaat hij weer om naar Scotland. Wat om draait is natuurlijk toch wel de legacy. Ja, de nalatenschap van John Wright. Zijn muziek. En natuurlijk ook de vriendschap die hij achterlitten had vanaf 2008. Dit is about the song you're going to play. Now, what have to do with Ilse de Lange? Oh, that was a song. Ilse de Lange recorded that song. It was written by Kieran Halpin. And she put out a slower version of that. And it became a huge hit in America. And I think Kieran Halpin told me that's how he managed to buy his first house. En hij doet hem iets meer up tempo. Ja, nou luister maar eens goed naar Kenny Spears live in Noorderwien. When I call you in the morning, you tell me everything's alright. I can't see into the future, don't see the dangers in the night.
But when I hear the sirens wailing, hear the flashing of the light, I know that there is trouble. There's a battle yet to fight. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. There's an inner peace I'm feeling. There is a lightness in my soul. Every time I think I've found it, I want to touch it, feel it, hold it. But the day that I start asking will be the day I say goodbye. The world may not be safer, but there's no truth without the lie. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. Well, I'm asking the good Lord Jesus, I'm asking Allah too. I tried the great God Buddha, but now I'm asking you. I may not have all the answers, no, wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. When you're deep in troubled waters, you gotta fight for every breath. You feel you're getting weaker, you're chasing life, you're facing death. There's a God that you can turn to, don't turn the other way. Or a friend that you can call on, just a prayer that you can say. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. Well, I've asked the good Lord Jesus, I'm asking Allah too. I tried the great God Buddha, but now I'm asking you. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. I may not have all the answers, no, I wouldn't have it any other way. All the way from Scotland, Kenny Spears. Hij hier natuurlijk in verband met John Wright. 2008 nogmaals kwam hij te versterren, maar zijn muzikale nederlandschap mij er nog zeker wijzen. En ik vind het wel heel mooi nog steeds dat ze de man nou weer even omheilen in speciale concerten. Zo'n verhaal is het eigenlijk. Zo'n verhaal kijk eigenlijk ook ophingen van 24 oktober. De Academie van Fransje had namelijk een hele mooie jonne en ik Migje organiseert, of zal alweer nog, in de Koornbeurs in Fransje. En die draait maar om één man. Dat is schreeuwer en dichter Appie Dam. Er komt een documentaire hier bij de Omroep. Er komt van alles, maar onder andere een aantal muzikale optredens. En een van die muzikale optredens wordt deze groep die in. Dit is Wander, dit is Mario, dit is Tseert. Meisje Truin, binnen Perry's Day Off. Hoi, Wolk. Ha, goeie Willem. Alles goed? Best, heel best. Voort maar even naar die data. Appie Dam. Ja, schreeuwer, dichter. Wat ga je hem daar muzikaal mee doen? Hij had een aantal gedichten vertaald van William Butler Yeats. En die gaan wij op muziek zetten. Dat makkelijk, moeilijk. Hoe pak je dat om? Nou, dat kan nog wel eens lastig wezen. Hè? Want een gedicht oerzetten in het Fries, dat is één ding. Maar dan moet het ook nog weer op de muziek passen. Dat is ook zin, ja. En hoe hij hem dat oppakt? Puzzel je. Ja, uitprobeer je. En Wander die kwam mooie arrangementen. En ik paste daar weer dingen op ons. Ze hebben alle keer een stintje wat bijdroegen. Ja, wat voor muziek moet ik denken, Wander? Want ik krijg een Scot hier, mijn folky muziek. Ik een beetje in de Ierse en de Schotse sfeer. Ja, Ierse, Schotse sfeer, dat is de bedoeling. Ja. En dan is het gewoon even de eigen ticht van... en dan vielen welk nummer past je bij of niet? Ja, muziekje. Muziekje wat past en wat jet.
En ziek je. In alle muziek die er is, ziek je. Dat mij in de folkmuziek, hè? Meest links en rechts wegjatten. Ja. Nou ja, Ghetto Appydam, een dichterlijke vrijheid, is een man wat van schreeuwen altijd mij in de muziek. Zeg het, Appydam, wat voor man is het voor jou? Nou, ik heb jeder mijn Appy dingen dan ken. Appy het zelfs een heleboel gedichten oerzetten, een heleboel dingen oerzetten. Ik heb jeder werk van een Tsjechische dichteres van hem spelen mochten. Dat ik koer Appy's werk en doet dit op uw zou kwam, dacht ik, ja, dit moet altijd wezen. Want Appy heeft een hele mooie, natuurlijke, vloeiende manier van schreeuwen. De teksten, zoals wij ze zongen maar binnen bottelijk, binnen makkelijk te doen. Alleen als ze moeten inderdaad op die muziek passen. Ja. Dus zit je als muzikant, net als literair en als dichter misschien. Maar is het terug dat het Samon eerd wordt, maar eigenlijk een hele dij in de koren? Absoluut, absoluut. Ik denk dat Appydam een heleboel voor de Friese literatuur dien het en nog steeds docht. Dus ja, dat komt wel een hele weekend. Ja, hè? Jawel. Nou ja, het wordt beter. Er komt een documentaire, een biografie, al die verhalen. En muziek dus. Je bent net de enige nevens mij. Hè? Er komt meer muzikaal, hè? Klopt. Ines Timmer en haar combo, die door ik een aantal noemers. Misschien dat we er nog in haar, dan doggen wij ook even mooi. Ja, dat maakt spontaan, hè? Ja, inderdaad. Volgens mij komt er ook nog een bandkoor, jongen. Dus het wordt hartstikke leuk. Ja. Bij elkaar. Ja, nou ja, kijk, die vragen heb je dan. Mooi dat Samon, maar zo'n staat van Chins van Leven eerlijk werd, die man had nogal wat presteerd. Zeker op het merk van de poëzie en van schreeuwen. Dat Samon eerd wordt, is dat goed? Zekers, ja. En het is net alleen een geweldige schreeuwer en dichter, maar het is ook een geweldig basisschooleraar. Ja. In groep Zo'n sting hij kwam hij niet eens voor onze klas te staan. Okay. En dat weer heel leuk. Echt nog krijg je een zeer dus persoonlijke herinnering dus. Ja, zekers. Ja, absoluut. Want er was toen een soort band toevallig met Appy. Dan mag je vaak iets in oren rennen, hè? Ja, hier had een column wennen. Ik wen je in Boetepost, dus dat is het is een lietse wereld, hè? Niet zo raad. Ja. Maar mijn vrouw is grutworden bij de verhalen van Appydam. Ja, dus die zei, Appydam, jawel. En er kwamen al de namen van de boeken en de verhalen. En ja... Goed. Een bijzonder verhaal, een bijzonder mens. En een bijzonder eerbetoon, zo neem ik het maar. Nogmaals, 24 oktober. Net stenen maar erin, roepen wij altijd. Nou, dat geldt zeker voor dit evenement. Het is dus de Migjes al. De kun je kaarten verkrijgen. En dan de jongens, maar al die muziek. Nou ja, in de Stemmerwaterleven neemt. En deze jongens. Nou ja, goed. Wat is het? Mooi om even te melden dat de jongens erop. Een vriend en ik nog een jong voor Appy georganiseerd wordt. Dan maar zijn religieuze werk. En op 10 november, als het goed is, dan is er zelfs een Fries requiem. Wat in Francië uitviert wordt, wat hij schreeuwen heeft. Dus het is hier al, het is meer dan een week. Ja. Goed zo. Eerbetoon dus. Wat dat onbelangrijk. Appydam, centraal. Nogmaals, 24 oktober. En de data die nog even erbij komen. Maar we gaan ze hier in de studio. Luister maar eens even naar Paddy's Day Off.
squalle maten hier nog zijn, hij betaast een heel groot man. Hij tocht van ek, hij leven kein en als je brotten kwam geen ein. En dan zong Plato's geest en dan, ons in brotten kwam geen ein. Alles wat de schreeuw, wat moet van beert naar je peer, hier leven hij ervan. En samen keert het hemmoneert, ik zie fleuren, proef wie net verkeerd. En dan, zong Plato's geest en dan, zie fleuren, proef wie net verkeerd. Hege dream een kamer uit een liedshart hoes, vrouw, dochter, zoon. Een tuin bij groen, van brom en sprut, kunstensranen bij hem in en uit. En dan, zong Plato's geest en dan, kunstensgroenen bij hem in en uit. Het werk is die een betachte hart en gries van jonkje Agie, alles net versplan. Lid het wazen, ik die je nooit heel wies, Camini die al bericht als man. Maar de loeders zang die geest en dan. Bijzonder verhaal dus van Paddy Days Off, jawel. En het bijzondere verhaal ook van Epidam. En ik mooi dat deze trouwens deze schreeuwer en dichter eerd wordt op deze wijze. Dus dat vind ik wel heel bijzonder dat je te hebben in deze studio. Echt bijzonder, en je weet het, onze traditie is een beetje om jonge talenten de koers te gaan. Joet, ik weet. Je mag even de nummer van deze traaie heren zien. Het heet Steen. Mag ik even zeggen, dat is SS Teen. T-A-Y-N-E, Sander Look, hè? Ja, dat klopt. Ja. En dit is Sander Steeneker. En hij is al eens een keer jeder west in de jaren. Ja, één keer eerder. Ik denk een eerste 12 in. Je is nog jonger. Ja. Nee, toen my quiet as always. Okay, ja. En sinds wanneer had je deze band? Dit is nou helemaal nee. Ik ben eigenlijk zelf een heel studioproject begonnen. En daar komt dus volgende week komt er een album van. En dus heb ik deze man erbij verregen om het live maar mee te spelen. Plus Neil hier achter mij. Ja, stel eens even voor. Ja, Neil op het drums heb ik. Neil Arts. Dat is een klasgenoot west van mij van de AVP. Dus daar kan ik het heel goed op mijn vinden. Academie voor Popcultuur. Correct. Ja, ik moet het altijd doen. Altijd wel, natuurlijk, ja. En wie is deze meneer? Wie ben jij? Ik ben Sean. Tegenman. En hoe kennen jullie elkaar? Ik heb vroeger met Neil in een aantal bandjes gezeten. Toen hij nog in Arnhem, Nijmegen woonde. En spelen ook in een ander project van hem. En zo in contact gekomen met Sander. Ja, want jullie komen een beetje, nou niet uit Friesland in ieder geval, hè? Nee, ik woon op de Duitse grens. Millingen aan de Rijn. Holy shit. Ja. Maar dorst dan hier in Friesland, man? Ja, nou, dat zeg ik dus. Het waait hier altijd hard, hè? Ja, zeker. Leuke gasten, man. Ja, absoluut. Ja, en goede muzikanten, dus daar is een soort aan. Ja, want je mag ook een beetje voelen qua smaak, zeg maar. Van, we willen wat gitaargeoriënteerde muziek, maatje. Ja, ik denk dat het er in ieder geval vanuit mij wel uit waar je komt. En ik kwam erachter dat ik heel veel in mijn Neil wel gelijke soort muziek had. Dus dat matcht je goed. Je bent van een jongere generatie en ik ben altijd wel nieuwsgierig. Wij hellen hem de mosterd bij. Eerder een bepaalde periode in de skiertenswest. Misschien wel uit een periode dat je hem er nog net eens wien. Dat je hem wat inspiratie uit hellen of niet? Nou, het is voor mij vooral uit de grunge. Dus ja. Pixies, Nirvana, Foo Fighters. Dat hele verhaal, ja. Maar ik uit de oude Coldplay. Specifiek eerste 3 albums. En toen ik deze jongens leerde kennen, kwam er dingen als Opeth bij. My Damnation album bijvoorbeeld. Dat is voor mij heel fijn. Goeie smaak, jongens. Ja. Hou dat vol, hè. En verder ben ik een stel metalheads, maar ik heel breed in van alles en nog wat. Dus ja, leuk spul. Oké, de eerste album dus. Ja, absoluut. Ik mijn Sint-Trein-opname, maar weet dat weer een project west een producent voor die in huis? Op drums nou ben ik het, maar de drums ben dus Neil. Ja. Maar voor de rest is alles gewoon zelf thuis opname, overwerkt, inmixed. Ik heb het zelf masteren. Waarom? Dan kun je lekker in je eigen gong in of zit er een oorverhaal achter? Dat is ja, wel een beetje gewoon mijn eigen visie najagen. Dan ken ik precies de soundsmindje die ik wil, de muziek die ik wil. En dan ben ik zelf eindverantwoordelijk en dat vind ik wat fijner. Lekker eigenwijs dus. Ja. Hoe zit het met de ambities? Ja, heeg. Ja, hè? Goed zo. Wat worst. Vroeger zijn we altijd, we willen een platencontract, we willen een boeker, we willen de wereld in. Maar de nieuwe generatie, wat voor ambities heeft je? Ben je het nog steeds hetzelfde?
Nou ja, als je platencontract meer of minder relevant voor zover ik weet. Dus, Ja, dan moest meer online scoren. Hè? ja, precies. Dus er moet gewoon een following komen eigenlijk. En dan kerst eruit wel een fanbase dat biedt dingen. Dus dat is vooral. Hoe heet het album? Start Again. Okay. En hoe is het te vinden op de streamingjes? Want er is al een single uit. Ja, er zijn al 3 nummers uit zelfs. Sorry. Dus gewoon als steen op Spotify, iTunes, al die streaming services. En dat screwstoppen? SSTAYNE. Hartstikke mooi. Joert, live in de studio. Album dus online. En ik was absoluut werken gaan, want ik vond het eerste nummer al te gek. Maar deze twee, let maar eens op. Live in Noorderwien. I'll be missing signs of life, walls breaking down. I'll be missing what you said, somehow missing a point. I'll be hating what I've done, I'll be down on results. What I'm missing, I'm not sure, I was too zoned out. Whatever will I do with this? I can't guess all the things I've missed. Grab a drink and zone back out. Something I could do. Not that it would help my case, but I wouldn't shoot myself with questions. Where did all of this come from? Signs of life, walls breaking down. I'll be missing what you said, 'cause I was too zoned out. Where did all of this come from? Some of it's so wonderful. Help me fill the gaps I've had. I could never do this alone.
Sunlight in my eyes, blue skies covering the rooftop-filled horizon. A small town I reside, trees surrounded churches where the dead remain just out of sight. Peaceful in the afterlife, and they are not the morning, unlike the ones they left behind. Shadows cast by the tree, never to remain for long, never to be held on by the breeze that's slowly fading. Smells pass by as the living remain to live their day. Time to pass comes suddenly, time to make the circle of life start again. Not a chance to change the lines, another wounded bastard time again. So much to see and do. If you ever were to hold to them, new beginnings, new restraint. If you ever were to hold to them, aging elders, grind yourself, for the future is the same to some regard. Steen, live hier in de studio. En Steen is dubbel S-T-A-Y-N-E, als dat maar even wist. Jong talent. Sander Steeneker dus, met zijn groep. Hartstikke mooi. Nou goed, als je er al even vastzit en je hem het verhaal krijgt, hoe Epidam, dan blijven we nog even in dichterlijke sfeer. Want ik ga je ook de gast, Sigrid Kingma. Mooi is de best, Sigrid. Welkom. Dank u wel. Want wij kennen haar als dichter, maar echt als muzikant intussen. Wat als dat bijvoorbeeld op Spotify just en dan even ziekes nee op een kletter. Dan komt het bij een hele mooie verzameling Friestalige versjes. Met als grote thema de Frieske Alversteden. En die had toen together met Bruno Rummeler Makke, Sigrid. Is dat project nog helemaal clear eigenlijk? Hoe zit dat eigenlijk? Ja, dat is een project wat ik als dichter van Friesland uitvieren mocht. En daar is Bruno bij behellen. En wij hebben mij zien twaan, eigenlijk mij zien treien, want Jolanda Verhoef zit er ik bij. Die had een filosofieles maken voor Ben en op die thema's. Dus wij hadden er versjes bij maken. Dode teksten en dan Bruno de muziek, zo maakt het toch een beetje zin of net? Ja, dat weer wel een geerwerking, ja. Want ik ga zelfs de gedichten maken, maar ik ga mij schreeuwen onder versjes. Dus dat hebben we mij zien beiden dienen. Ja, ik neem het op een kletter, maar ik geloof dat er een soort album nou is en dat hiet weer oorslok, hè?
Ja, we hadden fonteinfestjes neemt. Dat is wel zo duidelijk. Ja, de Fontein van Friesland, hè? Ze staan dus wel een begrip. Wat vond je ervan? Want er best wel jij er muzikaal actief is. Maar dit weer wel een heel specifiek project eigenlijk, hè? Ja, nou, ik hier net zo volle ondervinding met mijn muziek. Ja, ik ga zelfs wel in bandjes zitten. Ja, maar precies, dat merk je, man, maar- ik heb nog nooit wat opgenomen. Dus dat weer wel een nieuw proces. Ja. En dat weer hartstikke mooi, omdat mij Peter van der Ploeg die had het dien, omdat mij hem te dwaan. En dan hier er mooie ideeën over en dat weer een hele leuke gearwerking. Ja, maar had je meiskrun onder noemers of eigenlijk puur tekstueel dus? Nee, ik ga meiskrun onder noemers. Ik ga een aantal noemers zelf maken. Ja. Maar Peter had voor de CD had hij de muziekarrangementen inspelen. Ja. Muziek is voor iedereen natuurlijk, maar specifiek voor band wie dit, hè? Ja, dit weer echt een project voor de basiskwallen. Basiskwallenband die kan dan filosoferen op basis van de vestjes. Eigenlijk als introductie en dan gaan ze zelf de materie in. Ja. Hoe is het waarom eigenlijk op die titels? Frieske dichter en dit project? Dat weer fantastisch. Ja, en ik in de klassen, we gaan een paar workshops ik dienen mij dat filosoferen. En dan hebben we mij de band zelf een vestje maken. Op basis van de onderwerpen wat we doorhingen en de dingen die zij zeiden. En dan schreeuw ik heel hard mij. En onder eind maken we dan mij de band een vestje van wat zij zijn hier. En dat weer een heel mooi proces. En ze zijn hartstikke enthousiast. En zoals dat zijn klassen dan ik echt heel fanatiek ondergang is mij de Friese taal. Dus dat is altijd een plus van mij. Op het begin van het programma hadden we een mooi gedicht van die Jet. Ik toch nog even naar die schreeuwerij. Wat binnen de plan voor de komende tijd? Was je als muzikant de wereld toch? Of was je best weer als dichter actief? Of zei je, ik bemoei me even nergens mee mij? Ik ben overal voorin. Dus het komt niet net zo correct. Ja, maar wat voor plan hast voor takken hier bijvoorbeeld? Wij wonen nog wel een toerdwaan langs de fontein. En we zitten nu te zien van kunnen we dat combineren met gemeentelijke programma's. En dat we dat een beetje faciliteerd krijgen. Ja. En het zou mooi zijn dat we dan alle steden de toerdwaan kennen. Ja, dan maakt hij compleet, hè? Ja, want dan willen we al plakken bij Del. Ja. En qua schreeuwerij, had jij nog ambities bij voor de komende tijd? Ja, ik ben zelfs nog altijd dichter. Dus ik kan gewoon een gedicht onvregen of mijn boeken of wat dan ik. Ik doe alle voorkomende dichtwerkzaamheden. Ja. Maar nee, ik ga een heel soort orenprojecten ik bedijn. Neem eens op hier. Ik maak het in Voedselbos bij u in de Wiek. Nou, dat is één. Oh, daar zit een aardig werk in, denk ik. Er zit een heel soort werk in. En ik werk hier nog altijd voor de NHL-standen, lectoraat meertaligheid en geletterdheid. Ja. Of lettervergens. Ja. Of maar Fries bedoelen. We bedoelen eigenlijk Friesk, ja. Bruno interviewt even net. Die had te volle les van snot en griep. Dus ja, ik ga maar even vragen om de gitaar te pakken en bij u nog even wat vestjes te doen. Dus ik ben heel blij dat ze vanwege het album en die vestjes en dat hele project opkletteren. Nogmaals, op die manier, ik word er ziek vinden op Spotify overigens, om je dat nog even live te doen in de studio. Dus ik kan ze gewoon aankondigen. Dit is live in Boordewijn. Sigrid Kingma. Om de tijd deedje zit er een knapje van autoplay dat altijd op die wacht. Er is een hele vraat vol als een groot pak hoes mijn knopjes. Om de tijd deedje, maar dan helpt de tijd heen. Als een wind die daar voorbij raast, dan helpt de tijd heen en er is geen knap rewind. Om de deur uit te stellen, zit er een leeds plastic poetje bij elk bloemenbosje. Er is een hele fabriek. Mijn grote kantoren van blompoeier om de deur uit te stellen. Maar dan komt als de deur en die brengt wen naar je tijd. Die shit het wen naar je tijd
nieuwe tijd. Die brengt weer nieuwe tijd voor jong bloemen. Mooi vestjes Joert op de bank dus. Spelen toch Sigrid Kingma. En als er waarom beharkje wordt, om het zo maar zo nu te drukken, maar even naar Spotify gaan. Zie ik even op een kletter. En natuurlijk had ik alles te krijgen bij de Fontein van Friesland. Het zit er haast op. We gaan nog een nummer met Sigrid. Maar dit wie Noorderwien. En wat mij onbelangrijk graag ontnaaien wieken. Bedankt voor het zien, bedankt voor het harkje. En dit is er nog een keer. Sigrid Kingma, live in Noorderwien. Ik word die als de dij, plakje uit de loftwijn, als een klaverke trein, grote krijden. En bewaar je in een koer, meestal devil, meidje ik daar je nest. Hart is stevig vast, maar een vogeltje als hij vlucht liever bij mij weg. Ik jet in fluitje vieren blied, spreekt in jukjes dan maar wiet. Vogeltje, vogeltje, sa vrij. Då bist er als viskerstriet, vergeten haast in greidelied. Flintevleur en glisterig glad, net al riek als klaverblad. Ik word die als de dij, plakje uit de loftwijn. Struiom raak mij ballen krommen, om dichter bij die te komen. Maar een vogeltje als die vlucht liever bij mij weg. Ik jet in fluitje vieren blied, spreekt in wiekjes dan maar wiet. Vogeltje, vogeltje, sa vrij. Vogeltje, vogeltje, sa